Komen er van maken Jan van. Zit dat er van een goede toe? In de hoek van de straat zit de hele naam, hoek van de straat zit je zien. Dan moeten jullie met elkaar met bellen, hoe de druk hebben, wie had het druk. Maar ik denk dat je ziet dat voor ons wel winnen, dergelijke. Dat ben ik wel. La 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 la. Weer lekker zitten hier. Dat is een mooie kamer kijken van wat hij nou. Als de scholen is eruit, dat is mooi geboden. Dat kunnen we niet zien. We kunnen zien. Dat zit er van 4 dagen. Ja, dat is mooi, jullie. Net zo nog niet zo'n tempel is dat weer. Hey, Mario, proficiat dan. Bij Josse dan. Ik doe nog niet een dag aan Jos hij zo. We komen naar bezoek daar. Proficiat. Maasjoerts Well.
kunt er gewoon boeken gebeurd zijn. Als je met een grote groep ziet, de jeugdcarnaval bezorgd hier. Altijd en een mooie spokendag. Je werd al schoon, je durft niet meer uit. Schitterend hier. En doe dit dicht. En doe je poes. Je gaat hier aan het kasteel, ze gaan overal. Echt de spook over de tijd. Prachtig hier. Ja, het sport hier, het sport hier. Ja, dat kunnen we wat een hoeken weer. Pieter Storms was bij breekijzer, jawel. Hij kwam weer met zijn breekijzer, die vrachtwagen. Pieter Storms was hij wel en trok in Bergen aan de bel. Die wel een parkplaats, jawel, Pieter Storms aan de bel. De rode rijders, het zijn echt de rode rijders. Schitterend hier bij die drie, prachtig. Hier wat ik hoor. Het kindervakantiewerk weer. Dat is natuurlijk de zaaldoek. De zaaldoek hier, prachtig weer. Schitterend hier, kindervakantiewerk. Boven een pannenkoek hebben ze. Smakelijk hè. Dit hier ook een pannenkoek voor. Weet je, dat is ook een pannenkoek. Weet je, dat is een orgaan hè. Bij vierste als de bierste. En het zijn allemaal biers hier van een bovenkraam hier. Schitterend! GFK, maar huur ben je nou. Goed dat ze dat niet gehuurd hebben. GBV, schitterend! Geef samen lekker een applaus hier, schitterend en wagen! Prachtig de wagens! Dit nummer lekker zo'n strepshow weer. Wat wil ik zeggen? Ja, dat maakt niet uit wat waar. Ja, maar je dan zien hoe we dat gaan zetten. Hoeveel snaps gaan we? Broer, kijk er nou naar wat goed. Die hadden een paar stuk bezig, ja, ze volgens mij van wel wat lemmers gekregen. Kijk eens allemaal, ik hoor het.